havenzangers, daar is hij dan, De Zon. Want als de zon. Ja, nieuwe single van ons, Want als de zon. En die gaat hartstikke goed. We hebben hem net ook gedaan hier in Assen. En nou, hij ging er lekker in. De zon is er, hè? Dus dat scheelt wel bij zo'n liedje. Dus nee, dat ging super. Ja, dat is warm vandaag. Ja, nou, dan moet ik zeggen, als ik het podium op ga, dan begin ik en dan krijg ik het altijd warm hoor. Ik krijg adrenaline en dan moet het gebeuren. Maar met zo'n liedje, ja, de zon vandaag, de temperatuur is goed. Dus Dat nummer, wie heeft dat nou geschreven? het is ooit geschreven door Andy de Wit. Ad van Hurk. Die heeft het nummer ooit geschreven, heeft het ook uitgebracht. En ja, wij vonden dat een fantastisch liedje. En ik denk dat 6 jaar geleden heeft hij dat uitgebracht. En we hebben daar weer een havenzangers liedje van gemaakt. Wat meer feest erin. Dus zo is die uitgebracht. Ja, want hoe breng je dat nou terug naar die havenzangers sound? Nou ja, ik denk dat het begint met dat wij bestaan uit één van de havenzangers sowieso al van eerder. En nou ja, die heeft natuurlijk ook al die liedjes gemaakt en gedaan. En dus dat zit ook automatisch weer in onze liedjes natuurlijk, dat idee. En nou, onze stemmen samen, dat doet toch wel weer heel erg denken aan de havenzangers van vroeger, maar dan anno 2016. Ja, want hoeveel nummers hebben jullie nou als havenzangers uitgebracht? Nu eigenlijk 3, volgens mij 3 of 4. In de hemel is geen bier. Hey, ga je met ons mee? Adam en Eva. En nu van als de zon.